Zo, een hele goede morgen, lieve YouTube-kijkers van de Stofjes. Nou, de meesten die zullen het wel zien. Ik heb al Juliana kleren aan. Of tenminste een dikke jas. Ja, eigenlijk kan ik heel kort zijn. Ik heb gisteren al een feestje gehad. Mijn vrouw is gisteren 50 geworden. En ja, dat hebben we gevierd. Dat wil niet zeggen dat ik het heel erg laat heb gemaakt. Maar toch, ja, weet je, toch een biertje genuttigd. Ja, gewoon, ik had echt zoiets vandaag van, nou, weet je, laat maar. Ik doe dat wel een andere keer. Weer hardlopen. Ik moet het inderdaad weer op gaan pakken. Afgelopen week heb ik behoorlijk wat gezondigd. Zoals het dan met een mooi woord heet. Dus een beetje fletsjes om zo. Maar goed. Nee. En we moeten deze ochtend moeten we weer vroeg weg. Richting Etten-Leur was dat geloof ik. Die kant op. In ieder geval naar SC Kruisland. Dus ja, we moeten sowieso vroeg weg. Nou ja. Toen heb ik het een en ander een beetje aangepakt, een beetje afgewassen daarnet. En wat van gisteravond is blijven staan, een beetje opgeruimd. Ik heb het wel nuttig gemaakt, laat ik zo zeggen. Dat was het minste wat ik dan nog kon doen. Ik probeerde uit te slapen, ik was toch om 7:30 wel alweer wakker. Ben ik wel even blijven liggen. Om niet meteen om 8:00 uit bed te springen. Ik heb nog wel een overweging gehad om een poging te wagen omtrent, oh, die ging toch af, omtrent toch naar de gym te gaan, maar nee, ik vond het goed zo. Dus vandaag geen hardlopen, geen gym, wel nuttig geweest door in ieder geval de afwas te doen en nu onderweg naar Juliana. Mooi. Dat gezegd hebbende, per 1 februari heb ik ook ander werk. Ja, een aantal die weten dit natuurlijk al, of best wel veel mensen weten het al, dat ik per februari ander werk heb. Wat ga ik doen? Ik ga huismeester worden bij het COA. Nou, dan hoor je meteen een hoop mensen zeggen van, wat moet je nou doen? Nou, Geert Wilders premier is geworden. Nou, laten we één ding zeggen, meneer Wilders. Ja, ik vind het fijn dat er in zoverre een keer een verandering plaatsvindt. Jongen, hij geeft geen gas. Sorry. En dus ja, daar ben ik op zich wel content mee, maar ook hij krijgt het niet voor elkaar om alles in één keer radicaal weg te schuiven. Ja, er zal wellicht het zal wellicht zo zijn dat de instroom wel wat beperkt gaat worden. De maatregelen worden daarin aangetroffen en aangescherpt. Maar dat neemt niet weg dat er dat de COA, CQ, AZC's meteen gesloten gaan worden. Dat duurt weer een x aantal jaren. Daar zal misschien tegen die tijd wel wat afgeschaald worden. Maar ja, dan hoop ik natuurlijk dat ik gewoon een vast contract heb bij het COA. Maar ja, huismeester worden. Dat is even wat anders dan service medewerken bij Quality Service. Maar goed, dus een keuze die ik wel overhoog heb gemaakt. Ik heb natuurlijk in die 5 jaar tijd heb ik met regelmaat met huismeesters te maken gehad van het COA. Heb ik regelmatig ook gevraagd wat hun werkzaamheden een beetje zijn. Ja, nou, dat stond ook wel erg aan. Heel gevarieerd, geen dag is hetzelfde. Natuurlijk komen er ook momenten bij dat je misschien wel zal vervelen. Of kan vervelen. Maar ja, dat heb je bij ieder werk wel een keer dat je iets hebt waar je denkt van hé, hey, dat had ik toch anders verwacht. Maar goed,
ik moet ook gewoon een beetje aan mezelf denken. Velen weten het ook wel dat ik steeds wat meer last krijg van mijn handen. Met masseren en zo heb ik er eigenlijk nog niet zo heel erg last van. Maar op het moment dat ik zeg maar moet gaan knijpen, dan wordt het soms lastiger. En met het werk wat ik deed bij Quality Service, dan moet ik om de half moet van die handenkrollen moet zo bij elkaar scheppen. Ja, en dan is het dat is pijnlijk en dan gaat het op een gegeven moment tegen zitten. En Quality Service was groeiende, dus op zich is daar helemaal niks mis mee. Dat is ook fijn dat die groeit. Maar dat houdt wel in dat het werk natuurlijk niet steeds, het werk niet minder wordt. Dus dat houdt in dat je alleen maar meer en meer iedere keer bij klanten komt om die handenkrollen te moeten scheppen en om dingen uit de stalling te halen. Dan liggen die rollen liggen in een kar waar je dan zo tussen moet. En als je dan zeg maar je kootjes stoot, dat het af en toe gewoon best pijnlijk is. Dat gaat allemaal tegen zitten, dat gaat tegenwerken. Nou, ik wil die fase wil ik voor zijn dat ik met tegenzin uiteindelijk naar het werk ga. Dus ik heb deze keuze gemaakt om naar huismeester over te stappen. Want ik denk dat voor in ieder geval sowieso voor mijn handen beter is. Dat ik natuurlijk af en toe wel eens wat dingen moet uitvoeren waardoor ik het even een beetje trigger, waardoor het even wat pijnlijk is. Ja, so be it. Dat kan gebeuren. Maar het is niet meer dagelijks. Het is niet meer dat ik dagelijks geconfronteerd word met die af en toe die pijnscheutjes die je dan krijgt. Irritaties in je vingers. Daar ben ik dan gewoon vanaf. En dat is wat ik wilde. Niet met tegenzin naar het werk gaan. Dan, dat is gewoon niet goed. Dat is niet goed. Ik heb ook, zoals ik al een keer eerder heb gezegd, ik heb open kaart gespeeld met mijn baas. Daarin dat ik hem eerder heb verteld van, alles leuk en aardig, maar door dit ga ik zoeken naar ander werk. Want ik ga dit niet volhouden. Tenminste niet in de, ja, hoe moet ik zeggen, niet op de manier zoals ik dat nu doe. Je komt bij klanten, je hebt een bepaalde manier van handelen, je moet er een bepaalde tijd zo gezegd over doen, tenminste dat vind ik dan, waardoor je uiteindelijk je moeders gewoon fatsoenlijk af kunt krijgen. Nou, en als ik daardoor de snelheid verlies omdat ik bang ben om me te pijnigen, doordat je vingers kan stoten of door al die handenkrollen die je bij elkaar moet pakken. Ja, weet je, dan ga je jezelf voor de gek houden. Dan loop je er alleen maar tegenaan dat je dat je dan op een gegeven moment wel aan het werk bent. Dan loop je iedere keer tegen het feit aan dat je de moeite hebt om het af te maken. Dan wordt de tijd weer langer die je nodig hebt bij klanten. Daarmee kom je ook weer later terug op de zaak. Allemaal dat soort dingen bij elkaar optellende. Nee, dat was niet. Nee. Dit moet anders. Dus, gelukkig, ja, ik heb ander werk. Ja, het duurt nog 2 maanden. En ja, we moeten even gaan stekken over de vrije dagen die ik heb. Dus, maar goed, dat komt ook goed. Ik zie dat de zon er een beetje vervelend doet. Wel fijn. Op mijn dashboard is het nu 1 graden. Dus ja, en ik hoor dat het gemiddelde in Nederland is 2 graden. We moeten naar Kruisland, ik weet niet wat daar de temperatuur is, maar dat is richting het westen. Nou, dan zal het misschien ook wel rond deze temperatuur zijn. Vandaag een thermootje aangetrokken. Ik heb nog gekeken naar handschoenen en een muts. Die heb ik niet. Dus ja, even afwachten. Met dit zonnetje erbij ziet er natuurlijk wel allemaal steeds wel leuk uit. Dat zeker. En dan ben ik benieuwd wat we vandaag gaan maken. Vorige week gewonnen. Dat was wel fijn. Nou, we moeten nou de komende 2 wedstrijden, dus vandaag en volgende week, is dan de laatste competitiewedstrijd voor dit jaar. En dan gaan we de winterstop in. Ik geloof niet dat wij nog ergens...
ergens last krijgen van een inhaalwedstrijd. Tenzij wij spreken deze wedstrijd van vandaag alsnog afgelast zou kunnen worden door temperatuur van het veld. Ze spelen volgens mij op kunstgras. Als de scheidsrechter eigenlijk toch vindt dat het te link, te glad is, dat hij het kan aflassen, nou, dan zou het inhouden dat we de 17e weer terug zouden moeten. 17 december. Maar voorlopig zie ik dat niet gebeuren. Dus ik denk dat we vandaag gewoon een wedstrijd kunnen maken, volgende week thuis. En dan, dan zit het voor 2023 qua voetballen zit het op. Dan gaan we naar 2024. Dus, we hopen dat we nog de puntjes binnenhalen in deze twee wedstrijden. Dan blijven we een beetje aanhaken. Dan kunnen we in ieder geval een beetje kijken richting de middenmoot. En dan zijn we in ieder geval voor die degradatiezone zijn we dan eventjes weg. Nou, dan zou je natuurlijk bijna kunnen stellen van dan zou je hetzelfde scenario als vorig jaar kunnen beschrijven of omschrijven. Ja, dat klopt. Vorig jaar, begin van het seizoen, ging het ook niet helemaal lekker. Ja, toen wonnen we de eerste wedstrijd nog wel van AWC. Die nu overigens derde divisie spelen. Daarna ging het ook alweer slecht. En toen zaten we vorige winterstop ook net boven de degradatiezone. En dan begin je te winnen en dan sta je zomaar in één keer als periodetitelkandidaat te boeken in de tweede periode. Wow. Dus dat is ook voetbal. Dat is ook voetbal. Het is pas gespeeld als de laatste fluitsignaal geklonken heeft. Dat is wat het is. En dat is met de stand ook. Ja, uiteindelijk is het pas klaar. Op het moment dat de laatste fluitsignaal van het seizoen geklonken heeft, dan weet je pas uiteindelijk wat het is. En voor die tijd heb je nog allerlei kansen, mogelijkheden en opties om je in ieder geval te kunnen handhaven. Of mogelijk, wat ik zeg, vorig jaar dat we dan in één keer toch de tweede periodetitel binnenhalen. Ja, die mogelijkheid ligt er nu volgens mij ook nog, maar dat durf ik niet hardop te zeggen. Maar ja, dan zou je dus nu, vanaf nu wel, het zou dat vorig jaar alles moeten winnen. Om dan eventueel die periodetitel te krijgen. Maar ik geloof niet dat we er nu op lopen te spinsen. Dit is vorig jaar gebeurd. En het overkwam ons dat dit gebeurde. Maar het moet natuurlijk geen standaard worden. Dat je ieder seizoen zo begint en dan uiteindelijk eind van het seizoen uiteindelijk nog derde wordt of zo. Of tweede wordt. Nee, het liefste is het gewoon dat je begin van het seizoen gewoon eigenlijk je punten pakt. Bovenin mee probeert te daar en daar dan te blijven handhaven. Maar goed, we shall see. We shall see. Nou, ik rij nu Malden in. Dus bij deze ga ik alvast beginnen met een afsluiting. Ik zou in ieder geval zeggen van even een duimpje omhoog, even abonneren op mijn kanaal. Dan zie ik jullie volgende week weer terug. En er wordt mij bij het voetballen gevraagd van joh, ga nou eens even een keer wat namen noemen. Noem dat nou eens een keer en denk nee, ik noem gewoon het hele elftal. Jongens, toi toi toi, zet hem op voor de komende weken en maanden en dan komen we er wel uit. Dus ik zeg nogmaals de groeten, duimpje, abonneren, helemaal top. Tot de volgende keer. Ciao.